Sjoerd, weer een invalbeurt en je hebt helaas weer niet kunnen scoren. Nee, dat is een goede conclusie. Ja, ik ben net de tweede helft dat we het wat lastig hadden. Jezelf zelf al wat aardig onder controle. We merken dat Den Bosch op de eindfase wel wat meer komt in de tweede helft, eerste helft. Nou ja, goed, dan proberen de rust in en ander om te zetten. En bepaalde aanwijzingen te geven waardoor je in de tweede helft wel door kunt drukken. Maar ik denk dat het tweede helft dat Den Bosch steeds meer in het initiatief nam. Ruimtes bij ons wat te groot werden. Maar goed, dan kom je het laatste half uur val je in en dan hoop je daar nog een en ander in te kunnen veranderen. Alleen, ik denk dat we niet meer echt in ons spel zaten. Veel te snel balverlies. Ook verdedigend ruimte is eigenlijk te groot. Ja, en dan blijf je een klein beetje achter de feiten aanlopen. En dan is het lastig om ook als spits zijnde goed in je spel te komen. Maar je waagt er wel hard voor, want we zien je flink pezen. En ik hoorde net, je was behoorlijk moe, want jij hebt al gauw even gedoucht. Ja, ja. Nou ja, goed, weet je, wat ik zeg, je komt erin en dan probeer je voor het team probeer je zo belangrijk mogelijk te zijn. En ja, dan probeer ik alles te geven en volle bak te gaan. Alleen ja, goed, jammer genoeg resulteert dat vandaag niet in een goal. Er wordt wel gezegd, ja, het zijn de wedstrijden om des keizers baard, maar jullie willen natuurlijk toch wel gewoon winnen. Ja, tuurlijk. We zijn sportman genoeg om gewoon deze laatste paar wedstrijden ook nog volle bak resultaten te willen pakken. Ja, we willen iedere wedstrijd winnen. Dat kan niet iedere wedstrijd. Alleen dan moeten we wel zorgen dat we 100% blijven geven en alles aan doen om te proberen te winnen. Ik denk dat we dat zeker gedaan hebben vandaag. Alleen ik denk dat het kwalitatief te weinig gebracht hebben vandaag. Speel je niet ook liever samen met Vinstokker samen? Dat jullie met jij als diepe spits en hij als opkomende spits op van de zijkant? Ja, nee, ik heb wel een aantal keren samen met Vin gespeeld en dat beviel goed. Alleen ja, uiteindelijk is de cursus daarin aan de trainer. En, we kunnen zelf wat dat betreft nog willen, maar de trainer bepaalt uiteindelijk. En, ik moet gewoon zo mezelf zorgen dat ik fit blijf, hard trainen en mijn best doe. En dan hopen dat die kansen blijven komen en dat straks die doelpunten ook weer gaan vallen. Ja, want daar sta je eigenlijk onbekend, dat is je handelsmaker. En je hebt nog voor een jaar erbij getekend, hè? Ja. Nou ja, goed. Ondanks dat het afgelopen half jaar sportief niet gebracht heeft wat het vooraf gehoopt hadden, bevalt de samenwerking wel erg van beide kanten. En goed, de plannen voor volgend jaar zijn mooi. Om een goed elftal neer te zetten en mee te gaan doen. Ook om promotie in die play-offs. Nou ja, goed, weet je. En dat uiteindelijk op het moment dat er volgend jaar weer een beter elftal staat, dan gaat dan een spits alleen maar ten goede komen. Je ziet dat het nu lastig is. Je werkt hard, maar soms krijg je gewoon, zoals vandaag, ook eigenlijk geen enkele kans. Nou ja, en tussen hopen dat volgend jaar dat we wat aanvallende gaan spelen nog en meer kansen gaan creëren. En ja, weet je, als die kansen gaan komen, dan gaan die doelpunten ook weer komen. Scoren ben ik nog niet verleerd. Nee, dat denk ik ook niet. Maar de 6 punten aftrek, ja, toen de 3 punten, dat was je er nog niet. Dat heeft toen een enorme impact op het elftal gehad. Die 6 punten wat nou zijn afgetrokken, spelen die ook nog een rol in jullie spel? Nou, weet je, het is wel een bepaald gevoel van, een klein beetje rancune is er wel. Zo van, toch zomaar 6 punten van ons worden afgepakt. Terwijl, wij daar als spelers zijn er eigenlijk helemaal niks aan kunnen doen. En, ja goed, ook de club heeft daarin vorig jaar fouten gemaakt. Maar om dan het elftal daarop, het jaar erop te straffen. Terwijl de club gewoon op dit moment gewoon goed bezig is. Ook gezien het feit dat ze nu in categorie 2 zijn gestopt. Ja, dan vind ik dat wel eigenlijk een beetje oneerlijk. Weet je, dat hoeft de KNVB niet te doen. Ik snap dat er regels zijn en dat die nageleefd moeten worden. Maar ja, op het moment dat een club laat zien dat ze ook de goede kant op gaan. En dat ze geleerd hebben van de fouten die ze gemaakt hebben. Dan moet je ze niet achteraf nog eens een keer gaan straffen. Ik zou bijna zeggen, belonen hoeft dan ook niet, man. Oké, het kan dus alleen maar vooruit. En daar waren we aan de laatste paar wedstrijden nog even een beetje freewheelen. En dan het volgend jaar verster tegenaan. Ja, dat is wel de insteek, weet je. En niet het freewheelen niet. Ik bedoel, we willen het seizoen gewoon goed afsluiten. En niet als een nachtkaas uit laten gaan. En we willen de resultaten die we na het tweede seizoen zelf hebben laten zien, dat willen we doortrekken. En je krijgt daarbij nog een mooie thuiswedstrijd.
daarin hopen we het publiek ook nog een klein beetje te verwennen. En, ja, goed, als je vandaag ook weer ziet hoeveel mensen er meekomen in de uitwedstrijd, dan ja, die support is toch gewoon, weet je, dat is van elftal is dat mooi en is fantastisch als je ziet bij een club van Fortuna zit dat hoeveel mensen er eigenlijk meekomen. Oké, dankjewel voor het interview en we zien ons de volgende keer. Komt helemaal goed, bedankt.